Kaide. Mine Namarilva. En dit is Pangtori. Vandaag kijken we naar de vertaling van het Nederlandse woord dier. Nou, in het Surinaams wordt eigenlijk altijd wel het Nederlandse woord dier genoemd. Maar er is gewoon een correct Surinaams woord daarvoor. En dat is meti. Meti in het Surinaams wordt vaak geassocieerd natuurlijk met de letterlijke vertaling ervan. En dat is vlees. Maar de juiste manier om een dier in het Surinaams te zeggen is gewoon meti. Zullen we een voorbeeld doen? Soort meti nou een python. Een python nou een snikkie. Sla deze video op zodat je er altijd mee kan oefenen en bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.